Hallo en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van Modern Onderwijs. Ik heb, het is vandaag natuurlijk weer maandag, dus ik heb hier een 10 tip maandag voor je. En we zitten natuurlijk op het einde, ja, richting einde schooljaar te gaan. Het zit eind mei. Dus het is misschien tijd om onze teams weer een beetje op te ruimen. Nou, nu kan je natuurlijk verschillende dingen doen. Of je gaat natuurlijk je teams verborgen zetten. Je kan de teams verwijderen. Je kan ze misschien wel gewoon verlaten. Maar je kan ze ook archiveren. En dat is waar ik het vandaag met je wil over hebben. Hoe je ze makkelijk kan archiveren. Dan raak je ze niet per se kwijt. Maar ze zitten ook niet meer per se bij al je teams. Dus dat is gewoon wat ik je wil laten zien. En wat ik nog het enige aan je wil vragen is deze video even te liken. Je te abonneren. En natuurlijk het belkantje aan te zetten. Want dan word je altijd op de hoogte gebracht als er een nieuwe video uitkomt. En laten we vooral lekker beginnen. Dus start die intro. Nou, waar doe je dat nou eigenlijk, je teams archiveren? Ik ga je eerst even laten zien waar je het niet vindt. Heel erg gek, maar dan weet je ook een beetje van waarom dat je die andere dingen eerst even moet doen. Dus ik ben op de computer. Nou, ik laat zeggen, ik wil Team 6 wil ik archiveren. Ik klik erop, eigenlijk op de drie puntjes, want daar kan je de meeste dingen wel doen. Nou, dan zie ik hier teambeheer, sorry. Kanaal toevoegen, lid toevoegen, team verlaten. Dus ik kan gewoon lekker weglopen. Team bewerken, link van het team bepalen, tagbeheer en natuurlijk het team verwijderen. Maar ik wil hem archiveren. Maar hoe kan ik dat? Waar ga ik dan naartoe? Niet naar teambeheer, ga je hem ook niet vinden. Je gaat hier naar het radertje meer opties. Nou, krijg je twee dingen. Weergave wijzigen, dat is, ga je gelijk eigenlijk naar je instellingen van je teams. Of je gaat naar teambeheer. Nou, als je hierop klikt, dan zie je eigenlijk al redelijk wat informatie. En nu zie je ook van, waar ben ik nou lid van? Waar ben ik eigenaar van? En hoeveel personen zijn er nou lid? En is het een privé team? Of is het een openbaar team? En is hij zichtbaar? Ja of nee? Dus hier heb je gelijk een heel mooi overzicht. Wil ik nou een team gaan archiveren? Nou, laat ik dan team 6 even pakken. Dan ga ik hier naar de drie puntjes. Ik doe al team 5, de meer opties. En nu zie je hier eigenlijk, hé, maar deze lijst zag ik net ook. Waarom kan ik dat niet ergens anders? Hè? Weer team weer, kanaal toevoegen, bla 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 bla. Hey, wat hebben we hier? Team archiveren. En als ik daarop druk, dan wordt hier natuurlijk gevraagd. Hè? Hiermee blokkeert u alle teamactiviteiten, maar u kunt nog steeds leden toevoegen of verwijderen en rollen bijwerken. Ga naar teambeheer om alle teams te herstellen. De SharePoint site is alleen nog maar lezen voor teamleden. Dat kunnen we dus. En dan zeg ik archiveren. Nou, nu zie je ook dat hij hier verdwijnt. En hier ook. Dus, maar waar vind je dan je gearchiveerde teams? Ik klik hierop en dan vind je hem hier. En als ik hem dan weer terug zou willen roepen, kan ik zeggen team herstellen. Dus dan ben je niet gelijk alles kwijt. Maar hij staat ook niet meer tussen je verborgen of je zichtbare teams. En je bent hem niet gelijk kwijt. En mensen kunnen er nog steeds bij, maar kunnen er niet meer actief gebruik van maken. Dus niet meer in chatten, posten of andere dingen of dingen bewerken. Hij staat dan alleen op lezen. Dus ze zijn voor de studenten bijvoorbeeld wel als naslagwerk, maar kunnen ze er niks meer. Dus ze kunnen het nog wel lezen, maar ze kunnen niet meer echt gekke dingen in gaan doen. Dus hoef je ook niet meer goed in de gaten te houden. En ik hoop dat je gewoon weer wat hebt gehad in deze tip. Zo kan je toch op het einde van het schooljaar, of richting het einde van het schooljaar, hè, je dingen toch gewoon weer wat meer opruimen. En dat het ook nog steeds wel inzichtelijk is voor bijvoorbeeld de studenten. Dus doe daar ook gewoon even je voordeel mee. Dat zeg ik ook de laatste tijd heel erg fijn. Je voordeel ergens mee doen. Maakt niet uit. Wat je ook zeker even moet doen, is natuurlijk even. Even. Je moet altijd alles even van me. Nee. Gewoon even. Ja, doe maar wel even. Deze video natuurlijk liken. Je abonneren. En natuurlijk het belkantje aanzetten. Want dan word je altijd op de hoogte gebracht als er een nieuwe video uitkomt. En ik hoop je ook gewoon natuurlijk weer te zien in de volgende video.